De gasten die ik vandaag hier heb, daar heb ik al, pak een beetje 2-3 maanden geleden zal het zijn, hè? Zo ongeveer, contact mee gehad. En toevallig dat hij ook te zien was in het programma van Beleef Kerkrade met interview van Lex Nelissen. Maar wij doen het op een iets andere manier in de Parkstad Cultuuragenda. En ik laat beide heren zich eens even voorstellen. Goedenavond, Manslu. Ja, goedenavond. Stel je even kort voor. Ja, Pascal Henze, voorzitter van de Stichting Vastelovensmuseum Kerkrade. Ja, en bij mij is ook... Door Björn Hanze, ik ben de secretair van de stichting. De secretair van de stichting. Ja. Kijk, en Pascal, die kennen we natuurlijk wel. Daar gaan we dadelijk uitgebreid mee praten. En natuurlijk doen we dat in het plat. Voor de lui die nu dachten, oh je het allemaal in het Hollands. Nee, dit wordt de vooraankondiging. En daarna je het ram in het plat. Welkom in de studio van RTV Parkstad. Björn Hanze en Pascal Henze van het Vastelovensmuseum Kerkrade. Pascal, ik zat even in het vuurgesprek met dich. En ik zei, Pascal, wie lang is dat geleden dat ze bij mij was? Daarvoor doe dat op, handje door. Of nu nog jet op de zolder of een rumhouden liggen. Ja, dat was in 2015. 2015. Boren hij en toen was je alleen nog maar aan het sammelen, wa? Ja. Alles KVV gerelateerd natuurlijk, ja. KVV gerelateerd. Mittlerweile is er veel meer bij komen. Daar kunt voor het je liegen van. Björn, die ken ik überhaupt niet. Wie bent u daar ingerold? Ik ben eigenlijk enthousiast geworden door de verhalen van Pascal. We hadden toen in de wetenschap van meneer Gekald. Van Slaarboom houdt toen eigenlijk het museum Hingerdurg. Hij zal een frase weer waren. Ja, dan hoor ik het je liggen van. Maar wat zelf weer? En ik vond het zo schön. Nou, toen kwam de vraag, kan ze helpen in het museum om een steentje bij te dragen? En ik denk, dat wel ik wel eigenlijk Jans hier. Hast du een carnavalshats? Ja, dat moet al wel. Ik ga een Jans Roewies carnavalshats. Nou, vertel even aan de lui, wat durg of waar ze dat Roewies has? Ja, dat is gewoon niet van de ouderen, want die hadden totaal niks met de Vastelovend. Jong van Kerkrade, dus best wel Vastelovend zie ik. En nu sinds mijn 4e jaar ben ik lid van de Raad van 11 van Kerkrade. Dus volop met de Vastelovend bezig en nu nog met het museum. Ja, Pascal, ook nog van de Raad van 11. Ja, wat wilt u nog meer, man? Ja, klasse, de richtige man uit de richtige plaats. Dankjewel. Pascal, even terug naar wie ze toen dus inderdaad in 2015 bij mij was in de uitzending en de oproep had je door. Wie is het dan nou eigenlijk gegangen? De collectie wordt immer groter en groter. Nu, jongen, reageren, vertel. Ja, er komen zeker reacties, dat sowieso. Maar dan merk je gewoon dat toch in het ziet, veel is voetje worpen. En dat is ontzettend jammer, want Werpsink hier gaat voor de cultuur voet. Kan ze niet meer vervangen. En daarvoor willen we ook samen met het museum kijken dat we dat cultureel erfgoed wat het is, kunnen bewaren ook voor de nieuwste generationen. En in 2015 hebben we een boog uitgebracht en er hebben ook veel positieve reacties op. Een boog? Vertel, dat had niet gemist daar, hoor. Nee, dat houden we vrij samen nog over. Ja. En nee, maar immer actief bezig geweest om Luut te contacteren, blijven zoeken, blijven vragen. Het werd immer moeilijker, maar toch, ik wist gewoon zoveel ervaring. En vooral voor Kerkrade bepaalde dingen nog ergens moeten liggen. En voor of je gewoon dat Luut straks ook zagen van het museum, klasse initiatief. En we willen dat stuk van de opa of van de oma of van wem dan ook doneren aan het museum. Kan als donatie, kan een bruikleen. Maar dat we dus wel dat gedeelte van de cultuur kunnen bewaren. En dat misschien toch meteen een oproep, Pascal. Want we zei er mag nog immer dingen aangeleverd werden. Ja. Rof het nog eens op naar de lui. Ja, leef lui. Maar het hoeft niet alleen maar van de KVV te zien, sowieso niet. Het is vastelovend in de breedste zin van het woord. Kijk, straks in het museum ook veel materiaal van de Wingbulen, van de Schut, van de Burgerlus, VWKW, Globetrotters, neem het maar op.
Maar er zijn nog ganz veel dingen wat ook heemhuren in het museum. En echt alles is van harte welkom. Misschien met een verhaal erbij, dat we echt complete informatie kunnen doorgeven aan de lui. Maar hadden nog gaan liggen, pins, ordens, foto's. Het is egal wat. Het is van harte welkom. En we zijn er enorm voorzichtig met hem. En het is gewoon wichtig dat we dat kunnen zeggen aan de lui. Pascal, oké, op een gegeven moment dan gaan ze een uitstelling samen regelen via de Marcel Marwa. Ik weet dat op een gegeven moment in het zimmer van de Kerkruidser Maat, zo werd dat toch gezegd. Het woonzimmer, ja. Het was op initiatief van de Marcel. Marcel had me toen gevraagd en het was een klasse idee. Ja, ik ben ook immer nog Jans voor dat we toen doorhand. Maar de meeste de locatie was magnifiek, maar in verhouding te klein. Er komen veel vragen van u, of die zaten van, ja, mijn opa is erbij geweest, ik zie geen foto. Ja. Maar ik zei, ja, de foto is handverwaal, maar die kan we nu niet zeggen. En ja, hadden geen uniform, jawel, die handverwaal. Ja, en zo jong het dus ook weer. En ook de ouderlu, die zagen net tegen even, kom van jullie nog een wetenschap algemeen. Om naar een uitstelling te kijken. En dat was gewoon jammer, dat was ook toch een belangrijke doelgroep. Ja, zo kroeg ze wel de boodschappen binnen, wat de lui volte natuurlijk bij datjenige was toe eigenlijk bij wijze van zammeling, maar zeg maar met begonnen was. Ja, precies, dat klopt. En toen, het idee van het museum, dat hou ik al jarenlang. En toen kwam het punt om te zeggen van oké, jullie is echt concreet met weer. En had ik een presentatie gehad bij de gemeentekerk. En die waren meteen echt enthousiast. En ja, en daar ze van, oh wow, nu gaat het echt los, nu gaat het passeren. Ja, en vanaf dat moment, Jans veel werk. En ziet drie stoken, bestuur gevormd. Denk dit is eenvoudig, maar dan moet ze echt zorgen dat ze echt een goed team bij EH's en het hand van nu. Met de Björn erbij, Lior Charlier van het regiment, Ton Hilgers, ex-prins, Jan Willem Buk, ook in de ex-prins. Noem ze maar even allemaal. En Guido Beckholz. Nee, dat is een groep kameraden, maar van alle gewoon één doel. Voor jullie echt iets unieks creëren, een keer gewoon. We gaan langzaam een bruggetje maken naar dat Vastelovensmuseum Kerkhof, wat op 22 januari 2022 op zou moeten jaren. Voor de luisteraar en kijker die het nog net weet, waar kunt het Carnavalsmuseum Kerkhof te leggen, Björn? Dat kunt voor vestigen in de Hoofdstraat 24. Wie kan het anders? In de Hoofdstraat. In de Hoofdstraat. Nee, voor het voormalige pand van de Robin eigenlijk. Aha. Kan ze niet missen? Nee, ik kan ze niet missen. Wat is de status op dit moment? Het pand is gehuurd. Ja. Er werd nu flink in gewerkt. Het werd gestript, het werd opnieuw opgebouwd. Vanaf de 1 december kan de vuur als stiftung misschien niet ieder door je beginnen om het weer in te richten. Aan te kleien, de poppen neer te zetten, de schilderij op te hangen, de attributen te etaleren, et cetera. Dat zijn een hoofd kilo's, wat Pascal? Als ze nu over de materialen van niet. Nee. We gaan een bruggetje bouwen. Leuk. Ja, dat zijn die Hensen. Die hadden een aparte humor. Maar. Ik bedoel het natuurlijk die ordens, want dat zijn een paar kilo. Ja, zeker. Ja, niet alleen de ordens. Dus, genoeg materiaal om nu de uitstelling te vullen. Maar dat betekent niet dat we niet nog meer zulke wie graadjes zaten. Ja. Dus we merken nu ook dat ook Verein als Kerkhof hoe vroeger het ziet. Contact met ons opnemen en die zagen van even nog een vaan van vroeger. Dus wij wel het enge heer die zei van ik ga een Schelleboom moest die jaren 60. Ja, wie durft is nog een Schelleboom met vastelovend. Ja, vroeger verhaal. Ja, maar nu niet meer. Dus dat huurt ook bij het museum heen. Nee, want echt enorm veel materialen. Ja, we kunnen echt over duizenden ordens staan. Bijvoorbeeld, wie weet een Schelleboom je maat? Ik had er ooit een tekening van je zien. Waar je over verschillende dingen van. Een vlaamplaat met de Belschredra en een stiep en weet ik wel allerlei. Dat wordt een complete hobby in die tijd was Schelleboom. Geweldig. Dus de Schelleboomclub. Ja, daar kunt dat ding ook van. Dus, kijk, dat bedoel ik. Die waren immer geweldig. Ja. De Schelleboomclub. Onwaarschijnlijk schön. Björn, secretair bist du, wat? De secretair van de stiftung
Vastelovensmuseum Kerkgoor. Hoeveel pagina's hast hij geschreven? Nou, ik ga nog geen post binnengekregen, dus dat scheelt me. Oh, dat gaat vanaf u veranderen. Nee, vanaf mooie vrucht. Ja. Nee, maar goed. Maar de rol van secretair kan ik het beste invullen. Ik ben niet de archivaar. Hè. Pascal is dan maar het brein hinge de stiftung. Maar op andere plekken kan ik wel helpen. En de secretairrol, daar kan ik me het beste in vingen om te helpen. Ja. Pascal, de kijker en luisteraar die nu zit met te kijken, wat kan daar straks verwaarden in dat Vastelovensmuseum Kerkgoor? Wat kan er voor waarde? Kijk, van een totaal oppervlakte van 275 vierkante meter. Wie wil? 275 vierkante meter. 275 vierkante, ja. Wat we dus echt kunnen vullen met onze historie. Oké, chauvinistisch wie verzond. KVV is natuurlijk enorm goed gepresenteerd door. Dus vanaf 1936 bis heden. Maar ook de wiele kniepen hand van Graatje Hoort. De hand voor veel unieke stukken van, qua arrangementen, qua muziek. Onze eigen Nico Ploem kreeg een eigen zimmer met al zijn attributen, typemachine, bandrecorder, zijn eigen fiets, kleier, noem maar op. Alles origineel van de Nico. En met jullie ook door het zimmer herinner komen, ja, u als ook de muziek van Nico. Ja, even over dat item Nico Ploem. Wie ben je door gekomen? Had de familie Ploem die benaderd en je zei, kennen we je met? Nee, ik had de familie Ploem benaderd. Ah, klasse. Ja. Dus een groot gedeelte van het archief van Nico loog op Rolduc. En een heer had een keer contact opgenomen met me van ja, hast du door? Ja, tuurlijk. Ik ben meteen jange holen. En daar zo is dus ook jans veel arrangementen bij. Dus ook de kleier, de fiets, noem maar op. Ook jans veel persoonlijke dingen. Toen had ik de familie gecontacteerd. En had ik gezegd, bepaalde dingen huren niet in een archief of een museum heen. Dat huren bij de familie heen. Dus, ja, en zo werkt dat dus ook. Ja, en dus er zijn ook jans veel stukken naar de dochter, naar de Angelica gegaan. Ja, en dat zou toen waarom van ja, we een museum kunt. Ja, het kunt sowieso een keer kijken. Dat, Nee, maar Nico kreeg dus een eigen zimmer. Ja, de knieper dus ook. De Globetrotters. Voor Bouwert Jansen archief compleet van de Globetrotters. Ik ga ze nog live zien. Ik ga ze echt nog live zien, de Globetrotters. Ja, ik hoor ze alleen maar van de LP's en nu van YouTube dan natuurlijk. Nee, maar dat is ook van de reizen naar Curaçao, naar Australië, noem maar op. Alles compleet. En een dame en een heer van Fietsenframe had contact met me opgenomen. Fietsenframe? Ja, die houden dus de gitaar van de Globetrotters. Uit 1850 is die gitaar. En die vonden het dus klasse, want dat dus ook in een museum zou komen. 1800 of 1950? 1850. Zo oud is die gitaar al. Oh jee. Ja. Dus, en die dames en heren zaten ook van, dat huurt heem in een museum. En dat is natuurlijk magnifiek. Maar dat is met je geld te betalen, zo'n uniek item. Dus van Jans veel uniformen, prinsenkostuums, jaardenuniformen, jaren 30, ontelbaar veel foto's, noem maar op. De lui kunnen zich echt een paar stonden amuseren in een museum. Een paar stonden? Ja, dat is wel de bedoeling. Van een filmruimte hand voorop. Dus dat, verpak het groot aan, maar met het team, met het bestuur. En net zo van jij is ook van vrijwilligers. Al warm applausje voor al die vrijwilligers. Maar ik bleef het gewoon doen, want wanneer er geen vrijwilligers zijn, huurt alles op. Zo is dat. Was ook. Björn, doe ons nog even iets zeggen. Want er is ook een club van enzovoort. Vertel. Kijk, zo'n museum kost heel veel geld. Ja. We zijn echt vroeg met onze hoofdsponsor, dat is de Janse Handraads. Ja. Maar we zijn nog vroeg met de club voor 111. Want iedereen vraagt zich natuurlijk af van, wie werd dat allemaal bekostigd? Voor €111 per jaar kreeg je als club dus toegang tot het museum met een introductie. En nu kreeg je een unieke huisorde ontworpen door de Kjell Gerards. En ze werd samen gemaakt met de Jan Willem Buk. Die kreeg ze dan ook aangeboden. En dat is voor een jaar. En we zijn echt ongelooflijk vroeg met al die lui die ons nu nog steunen. Ondanks dat ze nog niet eens zien dat er een museum is. Van nu al meer dan 60 leden van de club 111 en still counting. Ja. En bij deze? Bij deze, wel die het Vastelovensmuseum steunen, op welke manier dan nog.
Dan zou het onder andere kennen door contact op te nemen met de stiftung. Dat kan binnenkort, nu nog niet, maar dat kan binnenkort via info@vastelovens-museum.nl. Ah, dat zal nog wel. Of op een andere manier. Ja. En dan kan er lid worden van de Club voor 111. Ja, en dat zal ongetwijfeld nog wel in de media komen tegen die ziet. Absoluut. Dat moet ook natuurlijk, want ik zeg nogmaals, cultuur darf niet sterven, zo is dat. Pascal, schema, denk dat je het horen, wanneer corona ons met rouw liet. Ja, nee, zeker. Want wanneer ik zie wie de gemeente Kerkrade aan het werk is in het museum, dat gaat echt Jans vlot, echt perfect. Er werkt een team van Doormans, 1A. De gemeente Kerkrade had ook enorm geïnvesteerd in het museum. Want het idee is weer een klasse. Ik had een keer veranderd Duik, Gaiapark, Roda. En nu we alle niet op. En 4 werden straks ook eng van die pilaren. En wanneer straks de toeristen met het WMC komen. Steunpilaar. Ja, wanneer straks de toeristen naar Kerkrade komen. En dan kunnen ze ook dus naar het museum komen. En dan kunnen ze ook zien wat voor Kerkrade, voor Limburg en voor de regio enorm wichtig is. Hey, we moeten langzaam afsluiten. De stond die zit er al weg op. Ongelooflijk waar. Wat wilst u de lu nog zeggen? Tot slot. Wat wil ik de lu nog zeggen? Wat wilt u de lu nog zeggen? Björn. Wat ik wil zeggen is, los ik verrassen. Kijk. Man vindt er echt iets Jans schöns van maken. Pascal, du moet toch nog een schöne one-liner hebben. Ik vond het van het Björn al Jans, joh. Dus, pief, paf, Kerkrade. Nee, maar kom vooral naar het museum. Kom staunen. Kom naar de geschichte kijken. Kom met de verhalen. Hadden nog items. Neem contact op. Misschien kan het ook via RTV Parkstad. Hadden we nog krom op de zolder. Hadden nog jij erom liggen. Hadden nog jij van dat ding van... Ja, dat vind ik geweldig. Neem contact op met de Pascal. En dan kan ze Pascal vingen via de Maurice of weet ik weer. Maar de naam is gewoon Henze. En de Björn is Hanze. Henze en Hanze. Kijk daar voor het duo. En de rest van die mannen natuurlijk ook. Neem ze nog 1 keer. Ja, zeker. Dat is de Leo Charlier, bekend van het regiment. Ton Hilgers, ex-prins van Kerkrade. Jan Willem Buk. Ja, de Björn, Ichtan en de Guido Beckholz. En dat is het team, samen met de vrijwilligers... die dat kunt regelen allemaal. En de gemeente die hij wel even in het puitje had gerabbeld en door Janse Krom geregeld had. Is niet zo. Allee dan. En beleef Kerkrade en zo weiter. Beleef Kerkrade, alles. Allee, jongen, bedankt voor de komst naar de studio. Jans, veel toi met alles wat je doet. En voorzien dus tegen die ziet. Ja, dankjewel. Adieu. Adieu.